Goedemorgen dames en heren, wat fijn dat jullie hier zijn bij deze Kinderdierendag. Kinderdierendag, echt een topinitiatief. En ik heb me laten vertellen dat Hulst vroeger ook een Kinderdierendag had op het Vestrockterreintje. En ook naast Oud-Hulst was het, geloof ik, hè? Nou, het is fijn dat dat nieuw leven ingeblazen wordt en ook op deze plek. En het is fijn dat jullie hier zijn. En zoals Freek Vonk zou zeggen, holy moly, wat staat het hier mooi vandaag. Er zijn onwijs veel leuke dieren te zien. En hoe kan het ook anders dan dat we deze dag openen met behulp van dieren? Ik dacht eerst dat ik een duif moest vasthouden. Maar dat hoeft niet. Ik hoef alleen maar het ding open te doen en dan komen er 25 waren het, hè? 25 duiven kwamen eruit. Oh, wauw. Wat wij hier doen. Wij zijn de dierenasiel, Zeeuws-Vlaanderen, gevestigd in Terneuzen. Wij vangen voor de 3 gemeentes in Zeeuws-Vlaanderen zwerfdieren op. En ook kunnen mensen afstand van dieren doen bij ons. Ook wel beter. Als er geen klik is tussen mens en dier. Maar ook kan het zijn dat een mevrouw of meneer zo oud wordt dat er niet meer goed voor het dier gezorgd kan worden. En ze komen dan bij ons terecht en wij proberen wel dan een geschikte plek te vinden. Als een dier langer bij in het asiel zit, dus dan praat ik langer dan een jaar. Dus na een half jaar kijken wij al, zijn er mogelijkheden? We hebben goede contacten met samenwerkingspartners zoals dierenbescherming, dierenwelzijn. En we zoeken dan gewoon een ander asiel waar wellicht meer vraag is naar een bepaald ras. Ik ben vrijwilliger in het asiel. Ik sta meestal met mijn moeder samen hier op kraampjes. Met kramen en om geld in te zamelen voor het asiel. We hebben zo'n 30 tot 40 vrijwilligers. Ook de bestuurders, dus ik ben bestuurder van Stichting Dierenasiel. Samen met 3 andere bestuurders. Maar ook hebben wij nog een 30-tal vrijwilligers om te wandelen met honden. Om de dieren te verzorgen. Foto's van tuinvogels, roofvogels, uilen, Schotse hooglanders, noem maar op. In principe neem ik ze in de natuur. Ik heb enkele foto's van roofvogels en uilen dat ik 1 keer mee ben geweest met een fotocursus naar een valkenier. Maar in principe is mijn insteek allemaal natuurfoto's van uit de tuin of in de natuur. Ja, egels voer ik ook en dan ga ik kijken s'avonds. En dat is heel leuk om te zien en elke keer zijn die schaaltjes leeg. Dus dat betekent dat je ook een goed werk doet, want het gaat heel slecht met de egel. En als ze dan bijgevoerd worden, dan kan de populatie een beetje groeien. En dat is eigenlijk met de vogels ook. Met de vogels gaat het ook niet zo goed, dus die kunnen best wel hulp gebruiken. Wij staan hier voor de opvang Iets met Dieren. Wij doen eigenlijk heel veel met dieren, om het zo maar even te zeggen. Wij vangen dieren op bij mensen thuis vandaan. Zijn dan verwaarloosde dieren of mishandeld soms. Of gewoon dat mensen er zelf niet meer voor kunnen zorgen. Die mogen dan lekker bij ons blijven. En dan gaan we dan mee naar een kinderdierendag of een school voor een voorlichting, kinderfeestjes, noem het maar op. De dieren die dat leuk vinden, dieren die dat niet leuk vinden, mogen lekker thuis blijven. Maar het is ook belangrijk dat die dieren ook prikkels krijgen. Mensen vergeten dat vaak. Het is leuk om in een lekker hokje te zitten met eten en drinken. Maar het is ook belangrijk dat ze weer wat zien.
En om dat te bekostigen staan we dan hier. Hebben we ook wat dingetjes voor de verkoop, maar ook een stukje educatie. Omdat we toch mensen bij willen brengen dat er best wel veel komt kijken voor de verzorging voor dieren. En ja, het is leuk om dat bij kinderen al jong te leren. Je ziet ook echt dat ze het naar hun zin hebben, dat ze de dieren heel interessant vinden. En ja, die gedeelde liefde voor dieren, dat vinden wij heel mooi. Ja, ik ben Jo Zegers en ik ben voorzitter van de Nachtegaal uit Nieuw-Namen. We hebben ongeveer een 34 leden en een 15-tal bijleden. En ja goed, wat je hier ziet zitten zijn eigenlijk al tentoonstellingsvogels die we ook terug kunnen zien in onze tentoonstelling in oktober. Alleen hier zit er een 10-tal, dan zullen er ongeveer een 400-500-tal zitten van meerdere inzenders. Dat is in Nieuw-Namen, dat is in de gemeenschapgebouw De Kouter in Nieuw-Namen. En de show die begint in principe 24 oktober tot en met 26 oktober. Het is gratis inkom en rolstoelvriendelijk. En iedereen is welkom op onze show. Het idee dat kwam van Annette en van mij af. En later hebben we Maya erbij genomen. En we zijn eigenlijk een heel team wat goed op elkaar ingespeeld staat. Dus. Wat verwachten wij ervan? Nou, wij verwachten eigenlijk dat de kinderen toch iets nog meer met dieren gaan doen dan dat ze nu al doen. Want er zijn kinderen bij die op een gegeven moment zeggen van ja, we houden helemaal niet van dieren. Maar misschien dat we nu zowel een beetje zot krijgen om dat wel te doen dus. Ja. Nou, we hebben dit vroeger in het verleden ook opgezet. In de 90 jaren was ik eigenlijk de bedenker van Kinderdierendag. En hebben we dat vanuit de toenmalige ondernemersvereniging opgezet. En toen waren we al een triootje met een heleboel ondernemers en zo ook. En op een gegeven moment ben ik daar ook mee gestopt. Dat is nog jaren doorgegaan met hun ook. Maar goed, ik moest bij mijn bedrijf zijn en toen kwamen hun elkaar inderdaad tegen en toen vroegen ze mij er terug bij en zo hebben we dat verder gedaan. Mijn taak, ja, dezelfde eigenlijk als de rest. We hebben de mensen benaderd om inderdaad hier een leuk evenement op te zetten. Om de kids een stukje educatie bij te brengen. Hopelijk wat belangstelling. En hopelijk dat dit een jaarlijks terugkeer evenement weer wordt. We staan droog, we staan warm. En hopen dat inderdaad dat we dat volgend jaar weer mogen doen. Dus...